voorheen lieten we het maken in Oldtjerk. En we dachten, het is ook goed om het zelf te gaan doen. En ook zowel de toeristen als de lokale bevolking te laten zien hoe het wordt gemaakt, hoe het wordt geproduceerd. Moet je daar niet een opleiding voor hebben? Het is eigenlijk gewoon net zoals lopen, weet je. Je moet het leren. Daarnaast hebben we ook gewoon hulp erbij van Ulco de Jong. Dat is ook een biermeester en die begeleidt ons ook in het traject. We brouwen op ongeveer 15 vierkante meter, wat echt heel klein is. En het mooie ervan is dat we deze kleine ruimte gebruiken om nieuwe bieren te ontwikkelen. Onze grote capaciteit zal elders vandaan komen. Maar de bieren die we willen, nieuwe bieren die we op de markt willen brengen, die worden hier ontwikkeld. De nieuwe recepten worden hier ontwikkeld. En ook mensen die kunnen in aanraking komen met het leren van bierbrouwen. We hebben op dit moment 3 bieren op de markt. We zijn begonnen 2 jaar geleden met de Merte Saison. Dat is een biertje wat oorspronkelijk ook uit Dokkum kwam. Dat is een heel bekend biertje in de biergeschiedenis van Dokkum. Dus we hebben besloten om die opnieuw te gaan maken. Daarnaast hebben we nog een wit biertje, de Wat Wit. Dat is speciaal gebrouwen met zeewier uit de Waddenzee. En we hebben een quadruppel genaamd 8 guldens. De naam is vernoemd naar de biergeschiedenis ook. Waar men vroeger voor veel alcohol meer guldens betaalde per vat. Dus zodoende de 8 guldens. Nou ja, een gedeelte komt uit de befaamde Bonifatiusbron. We hebben een speciaal tappunt waar we water uithalen. Deze wordt natuurlijk wel gezuiverd. Maar als ik dan mijn eigen biertje wil maken, kan dat ook? Zometeen is de mogelijkheid om hierboven, je ziet hiernaast mijn kleine ketels, om daar je eigen bier te gaan maken. Beneden hebben we een proeflokaal met een prachtige tap. En daar kun je genieten van je eigen biertje. En je krijgt ook een gedeelte mee naar huis. Dus een gedeelte van wat je hebt gemaakt, dat mag je mee naar huis nemen om uit te delen aan vrienden, familie. Midden juni komt er een boek uit over de brouwgeschiedenis van Dokkum. Daar zijn wij initiatiefnemers van. En heeft Wanner Banga heeft er een prachtig boek samen met Pieter Haan over geschreven. Die komt in juni uit. En daarin blijkt dat wij nummer 20 zijn van de brouwerijgeschiedenis van Dokkum. Dus voorheen hebben er nog 19 brouwerijen in Dokkum gezeten. Tegenwoordig is het belangrijk dat je gewoon een ambachtelijke uitstraling hebt. En dat zijn wij ook. We zijn een klein brouwerijtje, de kleinste in heel Nederland. Maar we denken het grootste. Nou ja, het eerste biertje waar we 2 jaar geleden mee op de markt kwamen, de Merte Saison, wordt natuurlijk geschonken in Stadsbrouwerij Bonifatius. Maar voor deze speciale opening hebben we ook een limited edition fles laten maken. De Magnum fles. Grote fles Bonifatius bier, 8 guldens.